security. Dan is er heel veel security. Dan is er 100% heel veel security. Oh nee. Lieve kijkers, ook bij een nieuwe aflevering van de Giergasten. Ik ben Joost. En ik Martijn. En vandaag weer een gieraflevering voor jullie, want wij gaan morgen proberen bij Open Air in te breken. Ik denk wel een van de meest gehypte, maar ook een van de best beveiligde festivals van Amsterdam. Ja. Het gaat geen makkie worden. Nee, we hebben het al 2 jaar lang geprobeerd, dus om even zeker te weten of het deze keer wel gaat lukken, zijn wij gisteren even langs gegaan om te kijken hoe de beveiliging er nu uitziet. We zijn nu 2 dagen voordat het festival begint, om even te spotten hoe ze het hier beveiligd hebben en wat dus de zwakke plek is, hoe wij dus binnen gaan komen. Ja, en tot dusver geen zwakke plekken. Nee. Ja, het water. Je moet het zo zien, het is eigenlijk 1 eiland. En er zijn 2 bruggen, het is alleen maar water omheen. En die enige 2 bruggen die ze hebben zijn natuurlijk volledig beveiligd. Zijn bizar, want dat zijn de enige punten waar ze dat moeten doen. En je hebt 1 heel groot meer waar ze natuurlijk je van mijlenver zien aankomen. We moeten overnachten. We komen hier 's nachts heen met een bootje en we overnachten op dit terrein. Net zolang tot het begint. Nou, goedemorgen lieve kijkers. Ik moet zeggen dat ik niet had verwacht dat het al zo licht zou zijn. Ik ga nu Joost en Hugh halen en dan moeten we een beetje tempo gaan maken. Want we zijn het element van de nacht al een beetje kwijt, zoals je ziet. Het idee was om in het donker aan te komen. Maar we hebben er zin in. We zijn wakker. Joost. Ik rij voor. Kom naar buiten. Gaan jullie halen? We gaan nu jullie halen. Het is nog veel te vroeg, maar het is wel echt licht. Nou jongens, we zijn compleet. Daar gaan we. Tot naar Open Air. Hier heb je die gele lijn. Alleen daar zit sowieso security. Het kan niet zo druk zijn. Dit is gewoon een parkeerplaats, Martijn. Oh nee. Nee, dit is fucking Open Air. Dit is Air. Open Air camping. Ja, gast. Ik kan nu op tukken. Oh, als iedereen bij die camping is er al. Waarom weten wij dit niet, jongens? God, dus het is vet druk. Ja, maar dan is het ook, dan is het wel security. Dan is er heel veel security. Dan is er 100% heel veel security. Oh nee. Zullen we even inrijden, kijken hoe het er daar uitziet. Even kijken. Maar wacht, hier is nog geen security. Nee, hier zouden we nog wel door kunnen lopen nu. Oh, oh wacht, hier is wel security en de camera laag. Oké. Zit helemaal verkeerd, joh. Excuses. Yo. Fuck. Nou, het eerste contact is gelegd. We moeten er helemaal mee met de bootjes. Dit gaat met de boot misschien niet eens lukken. Hoor. We moeten hierachter zijn. Ja. Want hierachter is het water en aan de overkant is het festivalterrein. Dus we moeten gewoon hier ergens de auto parkeren. Laten we eerst even kijken hoe het eruit ziet. Ik zet hem hier gewoon achter. Ja, is cool. Oké, staan jullie aan de overkant van het festival? Dat is echt heel ver. Kijk het er maar. Het is nog wel gewoon mistig en zo. En het water is rustig. Ja, maar als je daar aankomt, daar. Ja. Dan zien ze gelijk. Laten we even aan de zijkant kijken. Als je van de zijkant aan de oever kan blijven, dan sneak je gelijk naar binnen. En dan blijf je een beetje aan de zijkant. Ja. Gelijk even alle spullen gewoon meenemen, joh. Ja, gaan we doen. Gaan we gelijk proberen. Ja. 10 euro per stuk heb je wel een blaasbootje. We hebben dus geen pomp. We moeten het helemaal met onze mond gaan opblazen houden. Uurtje verder. Duizend te worden. Eén is stuur heel goed. Ja, voor. We zijn ook even snel je pedals maakt. Wil je snel wat weg namelijk. Is het lekker? Ik kan daar niet varen. Ik snap hier helemaal niks van. Ja, ik probeer. Wacht. Ik snap hier niks van, ouwe. Ik kan dit niet. Die blauwe tent is het open. Dus ik denk dat we het beste daar die hoek kunnen pakken. Met al die bomen, want dat is ook festivalterrein. Als we dit daar aanmeren, daar zit je gelijk in de bosjes. Daar moeten we zo snel mogelijk doorheen. Dus we moeten nu zo ver mogelijk van de kant eigenlijk blijven. En dan gewoon. Hoe dichter aan de oever, de meer we opvallen. Ja.
bewakers. Ja, daar staan bewakers. Is even aan het kijken wanneer het festival begint. We staan op 4 uur, 51 minuten, 13, 12, 11 seconden. Ja, je moet wat erover hebben voor het festival. Ja, echt. Yo, ik word hier helemaal ingestoken. We liggen naast een best wel drukke weg. Het wordt steeds drukker. Om de minuut komt er wel iemand op een busje of whatever. En we liggen wel uit het zicht, maar je zou ons wel kunnen spotten als je het zou willen. Als je gaat zoeken, dan vind je ons. Als je zo gaat zoeken, dan vind je ons. Ik ben er. Helemaal klaar mee. Duurt lang houden dit. Het gaat echt helemaal nergens over. Ik heb nog nooit zoveel moeite gedaan om het festival binnen te komen. Ik ga zien die festival uit. Ik heb gewoon nog een t-shirtje moeten aan. Ik kan gewoon een t-shirt aan. Ik heb ook een t-shirt aan. Je moet omkleden. Je ziet er nu uit echt als een dakloze. Dus we liggen erbij. Damn, son. Nog één minuut. Het gaat beginnen. Beginnen, boys. Ik ga gewoon even nu naar buiten. Pak het. Ja. Nee, nou. Ik loop het festival. We zijn nu binnen, maar iedereen heeft bandjes om. En wij dus niet. We zitten erover na te denken om een kleur hiervan te pakken, iets af te scheuren en daar bandjes van te maken. Dat in ieder geval lijkt alsof we hierbij horen. Helemaal de moeite waard, maar ja, je komt wel gratis festival binnen. Dus ja, onze taak zit erop hier, jongen. Nu moeten we gaan feesten. Dat vind ik ook. We hebben een magisch moment gehad op het water. Wij gaan lekker dansen. Vonden jullie dit nou een leuke video? Vergeet dan niet onze andere video's te kijken. En heb je nou zelf een wens? Of vind je iets heel erg interessant? Wil je er meer over weten? Is dat iets voor nieuwsgierige gasten? Stuur je vragen en wensen gewoon in. En wie weet komen we jou gewoon helpen. Ja, dus zeker een duimpje omhoog voor deze video. Like ze op Instagram en op alle andere social media kanalen. En zie je volgende week gewoon weer. Jealous! Tot volgende week!